Na heegtie dagen met grote festivals zakken de belangstelling in voor het Frieske Songfestival. Nu is het om de nieuwe organisatie om het festival te redden. Lied bestaat al 27 hier. Dus dan heb je eens even wat een nieuwe jas nodig of moet je de boel een beetje opfrissen. Nou, dat moment is nou eigenlijk wel een beetje onbrutsen, vinden wij. Het wedstrijdelement blijft. Maar in de nieuwe opzet wordt de Friestalige muziek meer stimuleren door artiesten van verschillende genres gewerkt te litten. Een duo is bijgelijks Esther en Wiebe Kaspers. Die hebben together alle Friestalige composities gedaan. En de volgende die de dwaan is de Woolblind Birds. Dat is een indie rockbandje. En die doet het together met Elisabeth Griepstra. En zij is meer een operazangeres. Dus zeg maar weer een hele spannende combinatie. En zo zie je wij ook, ze is maar net alleen onder de singer-songwriters. Maar willen we echt nieuwe genres aanboren. Daarnaast wil de organisatie ook de provincie in, met optredens van bekende artiesten keppelen aan beginnende talenten. Maar het is de vraag of al deze maatregels wordt opsmieten. Want tot nota is het succes van liedwinners behind dat twarres. Dus wij zouden heel graag wel willen, en daarom bedenken ik al die nieuwe projecten, dat we ook weer eens een keer een grote, mega Friestalige meesterhit scoren. De liedfinale is op 15 november in Neushoorn.